amusementsorkest aan Dante bestaat 100 jaar. En nog net zo lang in een reportage van het Fries Symfonieorkest. Hier ook een feestje. 2 blijvertjes dus uit het begin van de vorige eeuw. Deze mensen zitten erin, maar er moesten wel 50 mensen teleurgesteld worden. Die staan nog boeten. Dus kan ik je maar even vertellen wat er nog meer in de karoute zit. Jan van der Kooi had een expositie in het Dordrechts Museum. Zijn leven lang viel er hem al inspireren door Leonardo da Vinci. Benammen zijn tekenings van bisten loeken de aandacht. 4 betoefde jongens hebben met elkaar een optreden optuigen. Voor het Fries Jongensgala hebben ze voor de variage ik 2 nijkommers uitnodigen. En aan de hand dus. Het stamt uit de tijd dat het orkest zorgde voor de doensmuziek in openbare gelegenheden. Dit orkest uit Bolstert bestikt het al 100 jaar de kwaliteit en de animo heeg te houden. Maar we beginnen met het Fries Jongensgala. Anneke Dauma, Griet Wiersma, Gerbe Douwstra en Pieter Wilkens hier nog nooit maar zijn 4 together op de bühne staan. Gerbrich van Dekken en Marcel Smit nodigen ze uit om mee te doen. Programmamaker Sjoerd Ibema die maken deze reportage en hij wie benijd hoe de geerwerking tussen riep en jonger daar stond. Het industrieterrein van Semar. Normaal is het er jong stil, maar nu is het een drokte van belang. Hier repeteren de muzikanten van het Fries Jongensgala. Hi. Hoi. Hoi, hallo. Hoi. Richard. Hoi. Hoi. Meisje, alles Hoe goed? is het? Ja, best jong, best. Hey, kunstenaar. Alles goed? Mooi. Mensen zien kunnen Ja, ondertussen kan je vertellen, Pieter, wat de gedachte achter de Friese Jongensjong is? Nou ja, we komen elkaar geregeld zien. Ja. Gerbe, Griet, Anneke en ik. En ja, dan komt het wel eens te praten. De gedachte erachter is dat wij voor uzelf en vooral voor het publiek vanzelfs een mooie joen brengen willen, maar als een soort van, het klinkt wat overvallig misschien, als een soort van orde aan het Frieske lied. En op een gegeven moment zijn van, laten we het zelf maar eens muziekje, neem hetzelfde initiatief maar nemen. Dat hebben we, denk ik, in Ierwien ongeveer om deze tijd hebben we dat besloten. Nou ja, nou is dat zoveel. Neem eerst maar een bakje koffie, want dat is nog even Oh ja, pauze. Hè? ja. Oh, komt niks uit. Dan was even een knop gedrukt, denk ik. Ga ik dat naar neer? Peter van der Zwaag maakt nieuwe arrangementen op de bekende noemers en studeren die in maar net de minste muzikanten. Nou jongens, dit wordt echt een leuk feestje. Hè? Dames? Ja, Anneke. Ja. Wat doen we eerst? Is die medley nog? Dit is medley nog. Is de meting nog even? Oké. De voeten heeg, de hooi vier, het laatste vrij en blier. Oh, dit is zo'n schitterend feestje. Ja, dit is prachtig mooi. Wij hebben onderaan als collega's zijnde. Ja, je sjuggen maar nooit. Het is geweldig om met te musiceren. En jij hebt al nieuwe arrangementen volgens mij. Ja, Peter van der Zwaag, jongen, die kennen wat mij. Dat is ongelooflijk. En een prachtig Hubert op zien. Ja, dat is een feestje. Prachtig. En een kunstenaarsband. Liedjen gehen, vriezen, liedjen gehen. Blow net zitten, stieren, vriezen, je maakt steen. Je maakt erop een azen, bouwt de kretters.
Nightingale. Wat leer je hem van de oude rotten in het vak? Nou, ik denk wel de ervaring, hè? We viel is allemaal een beetje snoller dat we dan hobbelen we er wat achteraan. Er is zoveel ervaring en zoveel muzikaal talent. Daar kan we zitten maar om het begin, dus die gaan heel skoft aan. Zo is Dan hoor ik hem op het lezen. Op deze manier aan de lege kant, nou doen wij hem altijd, dat is misschien wat lastiger uit Gieswij. Maar dan is A misschien een nog makkelijker verhaal. Nou, dat maar jongens. In A. Kan je er een voorbeeld van jou van wat je leert van hun? Nou, professioneel houding vanzelf en de willen van de muziek. Ja, absoluut. Absoluut. Het is vaak als het begin is het nog wel een beetje spannend. Ja, wat komt het al goed maar dan komen de veteraan zegt maar ja, het kan goed en meidje die net zo druk en dan haast ik altijd nog gelijk. Wat ik heel mooi vind, het is van Marcel Smit en Gerbrug van Dekken. Dat is echt een beauty. Een pronkje. Alles wat we hier together. Het houden van het mooiste mens. Het houden van het mooiste mens. Mijn grootste ambitie is dat ik meestal blierd meidje mij mijn muziek. Ja, je moet je vet wezen, mensen. Je hebben de stad met je moosket besmet. En we hebben een moosket. En het light aan de zenuw. En we hebben een hartje. Dit is ons ideaal. Het is eigenlijk nog wel slag, als ik eerlijk ben. Als wij de meesten naar Hoester gaan en ze zeggen alle keer, we hebben een prachtige jongen gehad en we vinden dat zelf niet hoor en ik, dan is het feest voor mij slagen. Ja. Komt Vreed is het Friesk Jongersgala in het Hienstercentrum in Drachten. Jan van der Kooi schildert en tekent. En dat tekenen is de laatste jaren heel in wichtiger geworden. Hij viel hem zijn leven lang inspireren door Leonardo da Vinci. En zijn tekenings van besten die krijgen nou landelijk erkenning. Ze binnen te zien in het Dordrechts Museum onder de naam Leonardo's Leerling. Murk van der Skaaf reist zich het mij van der Kooi maai erheen om te zien. Jan van der Kooi is eigenlijk een hele klassieke kunstenaar, zou je kunnen zeggen. Hij tekent naar de waarneming, hij tekent naar de natuur, bestudeert zijn onderwerp heel erg goed. Nou, in die zin een hele Hollandse kunstenaar, een hele Nederlandse kunstenaar. Je ziet in zijn werk, hoewel het heel erg van deze tijd is en heel erg van hem is, echt een link met oude kunst, met oude Nederlandse kunst. Wij zijn een museum met heel veel Nederlandse kunst, oud en nieuw. Dus het gaat van de 16e eeuw tot hedendaagse kunst. En wij vinden het ook altijd mooi om verbindingen te leggen, om oud en nieuw naast elkaar te laten zien. Bijvoorbeeld om lijnen te trekken door de kunstgeschiedenis heen. En dat kan met een tentoonstelling als deze ook heel mooi. Dus we vinden Jan van der Kooi heel mooi passen bij ons museum. Zo'n kunstenaar in wie je heel mooi die verbinding ziet van het eigentijdse en de kunst van het verleden.
Wiels de tentoonstelling in Dordrecht inrichten wordt, zit Van der Kooi in zijn tekenatelier op een bijzonder transport te wachten. De oplage van zijn nieuwe boek dat bij de tentoonstelling gaat. Ook daarin laat de klam op Van der Kooi zijn tekenwerk van de aanroende jaren. Hoe is de balans eigenlijk tussen tekenen en schilderen in zijn duistig leven? Ik ben schilder en tekenaar en er is voor mij eigenlijk geen verschil tussen tekenen en schilderen. Behalve dan dat als je schildert, dan heb je verf en dat moet drogen. En je hebt een ezel nodig en je hebt kwasten nodig die weer schoongemaakt moeten worden. Tekenen is wat dat betreft praktisch gezien veel makkelijker. Maar ik heb altijd mijn hele leven al heel veel getekend. Dus er was voor mij niet echt een move naar alleen het tekenen. Ik vond het alleen wel heel erg spannend om eens tevoorschijn te komen met een tentoonstelling met alleen maar tekeningen. Dus de nadruk lag de afgelopen jaren wel wat meer op het tekenen. Maar zoals ik al zei, het tekenen en schilderen is voor mij eigenlijk hetzelfde. Die dierentekeningen, dat is ooit gewoon begonnen als een soort bijvangst. De gedachte daarachter was dat ik eens een keer een programma over Rubens zag. Met tekeningen van leeuwen. En dat ik me realiseerde, dat was 1600. En die man die had niet een dierentuin in zijn directe omgeving. Hij had geen auto, hij had geen fototoestel. Hij had geen 500 jaar kunstgeschiedenis voor zich. En toch kon die man een leeuw tekenen. Hoe deed hij dat? Toen dacht ik, nou, in deze tijd, ja, we hebben internet, we hebben televisie. Als ik een leeuw wil tekenen, stap ik in de auto en binnen een half uur. Hoe zou ik het eraf brengen? Dus toen ben ik begonnen met vanuit die gedachte, ik wil gewoon eens kijken hoe ver of ik kom wanneer ik een leeuw of een tijger ga tekenen. Vanaf je netvlies, als het ware. Ja, en ik werk ook nooit met foto's. Ik vind ook dat de grote baas heeft ons 2 ogen gegeven en dan moet je niet eigenwijs zijn en zeggen ik doe het met 1 oog, want dan kan het beter. Ik vind dat ik kan ook niks met een fototoestel. Ik heb zelfs niet eens een fototoestel. Ik vind gewoon dat ik het puur op mijn eigen kracht en op mijn eigen kunde moet kunnen. Nou, er is bij de tentoonstelling een nieuw boek uitgegeven. Het is geen catalogus van de tentoonstelling, maar het is een boek waarin de beste tekeningen en schilderijen van de afgelopen 10 jaar staan. Is het een waardevol document voor jou, zo'n boek met jouw werk? Nou, weet je, het is heel fijn om zo'n boek te hebben, omdat nu zijn al die schilderijen nog betrekkelijk vers. Hè, maar na verloop van tijd zijn de schilderijen verkocht, zijn de deur uit en dan heb je zeg maar je mooiste schilderijen nog in een boek en je ziet het is een prachtig boek. Het Dordrecht Museum betocht de titel Leonardo's leerling, meestertekenaar Jan van der Kooi. Dat klinkt voor gewoon eren misschien wat pretentieus. Waarom die link met Leonardo da Vinci? Wij zeggen niet dat Jan van der Kooi Leonardo da Vinci is of evenaar, dat zegt hij zelf ook helemaal niet. Maar dat voorbeeld van Leonardo, wat hij zelf heeft aangehaald, dat vinden we wel heel interessant. Dus hij zegt zelf, van Leonardo da Vinci heb ik leren kijken. En daardoor blijf ik keer op keer me verbazen over de werkelijkheid. En nieuwsgierig naar wat ik om me heen zie. En daarin geeft hij zelf ook zijn verbinding met het verleden, met de kunstenaars van het verleden, heel duidelijk aan. Er zijn misschien wel meer kunstenaars die naar de waarneming werken, die tekenen of schilderen wat ze zien. Maar zo intensief en zo vakkundig, misschien ook wel zo ambachtelijk als Jan van der Kooi dat doet, nou, zou ik er zo gauw geen andere weten. Dus in die zin is zijn werk wel uniek. Naarmate ik ouder word, zie ik meer wat ik niet kan dan wat ik wel kan. Ja, ik zie nog wel veel dingen in mijn werk waarvan ik denk dat kan beter. Vind je dat frustrerend? Nee, dat is niet frustrerend. Dat is wel inspirerend om te denken van... kijk, ik ben nou bijvoorbeeld alweer bezig met de periode na Dordrecht. Dit is geen eindstation, dit is een momentopname. En als ik hier loop, denk ik, nou, goed je best gedaan, maar we gaan het nog beter doen. Zo.
De tentoonstelling is nog een mooi skof te zien. Eind april 2013. In Dordrecht dus. Amusementsorkest Andante bestaat 100 jaar. 4 van de tijd van de disco's en de popmuziek zorgen amusementsorkesten ervan dat op doensjoen de fortjes van de vlier kwamen. En de jaren 20 en 30 tilde het in Friesland op van zulke orkesten. En nu is er nog maar een enkel tenor. Andante is er nog. Maar het jongste lid is al in de 40, dus ja, hoe ziet de toekomst eruit? Douwe Talma, die praten met de leden van het orkest. Een amusementsorkest, zoals Andante dat is in feite een combinatie tussen het salonorkest en het amusementsgedeelte zit hem echt vooral in die oude doensmuziek die Andante speelt uit de jaren 20, 30. En dat is ik in Friesland wel uniek. Andante. In 1912 begon als net meer als een saneemd strijkje, groeide in de jaren na de oorlog uit tot een allround orkest. De jonge Rijn van Doel kwam er massaal op aan voor een leuk joentje uit. Maar de tijden verhoren. De bloeitijd van zulke orkesten luidt alweer 4 te bek in de vorige eeuw. Hoe is dat toch zo kaam? Op een gegeven moment kwamen de popgroepen en die speelden in de tinten, maar de dorpsfeesten en zo. En ja, toen is de noodzaak van die oude doensjongen, zat die er weer, ja, die is eigenlijk ophouden te bestaan. En ja, dan zou de volgende vraag wezen, kunnen we Andante dan, gaat hij nog wel steeds terug? Ja, ik ben blij dat ze die nee. Het oude café. Wat voor gelak had dit west? Daar ben ik bedden. Ja. Jouw bettenhuis? Mijn beddenhuis, ja. Maar toen weer het een café, hè? Toen weer het café het Veerhuis en nu is het een stil huis geworden. Het is heel anders, denk ik. En wat voor rol had dit café spelen voor Andante? Nou, voor Andante vind het heel wichtig, want toen ze repeteerden altijd in de Bobbenzeelde. En daarachter daar weer een sleepkamers, daar sleepten wij dan. Nou, toen weer tank treien, dus dat is heel in 48 of zo west hebben. Gaat naar de oorlog. Na de oorlog, ja. Ja. Nou, ben je ook naar skiën goed er binnen naar uitjes? Ik ben heel benieuwd. Steek eens even aanbellen. Hallo, ik ben Hendrika Woudstra en dit is mijn bettenhuis hier. En ik wil ook graag eens even binnen zien hoe het nou voor is. Frans Felix, van harte welkom. Nou, even naar boven zien. Ja. Zo. Dit is dan de grote zaal, hè? Ja, dit is nu onze woonkamer. Ja. Nou, het plafond is nog hetzelfde, denk ik. Denk het wel, hè? Ja. Ja, ik denk het wel. Goh. Dat zijn ook nog echt die oude balken. Wat wie dit vroeger? De grote zaal, de grote zeel. Dit weer het plak Wie voor bruiloften en daar repeteerde Andante. Op dit en dan plak? Ja, op dit plak. En dan staat daar de piano, weet ik wel. En jij weer in de sleepkamers en daar sliepen wij dan. Een hele oude foto, het is een slechte ouddruk. Dat wel, maar dat is van het orkest. Dan staan ze voor het café, voor de repetitieruimte, zeg maar. Dit is mijn mem. Die spelen toen ik al violen bij het orkest. En dit is een omke van mij, die spelen trompet erbij. Ik heb ook nog oude foto's gevonden in het album van Ucels. Dat is deze, dat ben ik. Van een oude café, mijn oude caféstoel. No? Ik kon er maar correct rennen, no? Met jouw ouders wien de café-eigenaren. Ja. Ja. En zo ben je ook uiteindelijk bij Andante te Lornekaam. Ja. Ja. Want jou zit je weer natuurlijk ook bij Andante. Ik zit bij Andante en ik speel hier eerste viool. Dus het startpunt van Andante wie op dit Hier, plak. Ja, wat hier op dit plak. Hier waar het historisch kreeg. Hier wat, ja. Tja. Ja, het doet wel wat, hè? Nou. Het doet wel wat. Nou, ja. het idee, hè? Heel Kun je wel eens rustig op de bank zitten dan? Ik hoop het wel. Ik hoop het wel. En dat ik kan slapen als ik dat allemaal weet, hè, nu. Ja.
Mijn huid speelt hier ook bij aan de hand. En ik weet nog maar een famke van 15 ongeveer. En die zei, nou, du kiest nog wel goed genoeg spelen, kom bij mij, kiest bij mij. En zo ben ik gekomen. Nou, toen was ik het eigenlijk bijna net tevreden, want dat mag je eigenlijk net vregen een vrouw. Maar Nee. hoe jong ben je jou? Ik ben van 10 jaar en 15. Van jongetje 15. Ja. Dus zij even makkelijk snel omrekenen, dus je bent 22. Precies. Wat maakt het nou zo mooi om bij Andante te spelen? Nou, de leuke sfeer die er is, de vriendensfeer. Het is hier ontzettend gezellig. Wat vind je ervan dat je de jongste bent dan? Daar neem ik niks van. Oh. Daar sta ik helemaal net bij stil. Ik vind het gewoon machtig mooi. Hier heb mij nou een muziekmaatje. Ik vind, dat is het, ja. Hoe haast de continuïteit er een beetje in van zo'n orkest als het jongste lid al in de 40 is? Vooralsnog gaat het steeds wel goed. Ik maak me wel zorgen, maar het lost me wel weer op. Wol Andante dat er geen jongere meisjes bij had? Jonger dan 40 bedoelst? Ja, wel jij, maar in de praktijk dan gebeurt dat gewoon niet. Meestal zie je toch een beetje in een eigen leeftijdsgroep. Toen ik hier Fjouwerlien kwam, toen werd het eigenlijk een orkest wat nog spelen in de rusthuizen vooral. En het weer vond ik een beetje indutten. En ik heb geprobeerd om dat met al mijn energie een beetje op te kalfateren en om weer wat nieuwe energie erin te brengen. Nou, we hebben het proberen om wat andere projecten te doen. We hebben ook muziek spelen bij een stomme film. Dus dan zet hij zelf dan een heel beetje oors op elkaar. Nou, oors weet, ja, dat is een bejaardenorkest en dat is niks meer, maar nee, het is zeker wel een levendig orkest. Wij gaan terug met me bezig binnen, maar een heel soort plezier. Want, ja, dat heb ik nog net zeggen, maar Andante is een heel grappig stijl meisken. Nog 100 hier erbij? Ja, nou wel 100 hier erbij, dacht ik. Dan ben je al 122. Ja, nou ja, dan speel ik misschien nog. Ik weet het niet. Nou, ik hoop je dat Andante nog mooi wat jaren terug spelen kan. Na je weekend dan weer we er weer. Maar onder oren Bennenboekenskruwer Paul van Dijk van Warkum, die timmert onder dik. Dankjewel voor het zien. Graag tot na je weekend.